Net een reminder op nog iets wat ik wil benoemen. Voor ik verder in topics ga in de toekomst en zo op die page, wil ik niet voor vrouwmensen remind dat ik kan weten en onthouden dat ik het niks tegen vrouwmensen. En ik was hier gemaakt in het verleden dat ik nou ga praten over goed wat ik ga praten in de toekomst. Zo, ik wil even voor mensen bedanken, ik was hier gemaakt of iemand heeft mijn hart gebruikt of voor die goed wat ik ga zeggen. Regarding vrouwmensen en relationships en allerlei goed is. Van vrouwmensen, hoe van en hulle feelings is als ze hulle fouten uitwijzen als hulle hulle feelings en dan voelen hulle maar zij was hier gemaakt, dat is goed, zij moet het goed zeggen, dat is ook, zij moet het goed eens praten en al die klomp. Maar het is eigenlijk noodwendig zo niet. Althans in mijn geval is het niet zo niet. Die niks gratis of ietsje. Ik wil mij dat ja iets heb en ja, niet je feelings te zien man. Als je voelt iets verkeerd dan bij all means, ze kan ons kan die beide, ons kan live gaan of whatever the case may be. En dan die beide zou en dan zien we hoe gaan het maar ja, dat is dat.